De PZTCW, het vlaggenschip van Suriname Airways, voerde gisteren haar eerste commerciële vlucht uit. De A340 vertrok vanuit Amsterdam omstreeks 11:15 Nederlandse tijd en kwam omstreeks 3:10 aan in Suriname. Bij aankomst en kort voor de landing vloog het vliegtuig laag over Paramaribo. Achter de Johan Adolf Bengel Internationale Luchthaven stonden aircraft spotters gereed om het vliegtuig landende vliegtuig te en of fotograferen. Uitstappende passagiers en ook personeelsleden van de SLM bleken zeer tevreden over de goede vlucht en service van de vliegmaatschappij. Samen met interne en externe actoren zal onvermoeid verder worden gewerkt aan verder herstel. Suriname Airways dankt daarom ook Suriname, iedere Surinamer, luchtvaartinstanties, reisagenten, het personeel, maar in het bijzonder het reizend publiek voor het behalen van deze mijlpaal.